Wat betekent Rotterdam voor mij? Misschien een plek waar ik mezelf kan zijn en waar ik leuke dingen kan doen? De stad betekent... Ja. Ja, mijn hart eigenlijk. Ja, dat is een plek waar ik mijn kind groot breng. Ik heb gewoon gezellige dingen meegemaakt. Maar ik zie ook gewoon dat allemaal dingen in verval raken. Als ik aan Rotterdam denk, dan denk ik aan multicultureel. Dan denk ik aan de haven, aan overzicht, denk aan ruimte. Definitely modern comes to mind. Een bruisende stad, modern, ook wel hoog- en laagbouw, maar ook wel de werksfeer die er hangt. Rotterdam is gewoon een ontzettend diverse stad, maar ook wel weer heel leuk. Ja, ik vind het wel mooi dat Rotterdam multicultureel is. Ik heb het idee dat er in Rotterdam zoveel verschillende nationaliteiten wonen, dat er overal wel een stukje van iets te vinden is. Als je in Rotterdam bent, dan heb je dat rouwen, dat nou, het zit zo, het moet zo. Nou, ik vind wel, ik vind niet. Rotterdam is natuurlijk zo veranderd. Het is visionair, het is gedurfd. Er gebeuren hier dingen die we verafschuwen, maar uiteindelijk vinden we het gewoon fantastisch. Ik denk dat Rotterdam heel kwetsbaar is. Ja, ik vind het een mooie stad. Ik ben er geboren en getogen. Ja, de laatste jaren is er ook veel gerenoveerd, wat mooier is geworden. De stadstad zou ik omschrijven als een plek waar veel verbouwd is de laatste jaren. There's always construction projects going on and I think the slogan of the city is make it happen. So at least they present themselves as if it's moving. And yeah, I think it is. We hebben een mooie stad. Jammer dat het allemaal gebombardeerd is en dat er nog zo weinig oud is. Alles is nieuw, weer flats. Aan de ene kant vind ik het mooi, maar aan de andere kant denk ik, daar gaan we weer. Weer zo'n hoge flat. Maar zelf denk ik dat de gemeente gewoon wel echt heel erg gefocust is op vernieuwen, bouwen. En ze houden dan maar eigenlijk gewoon nauwelijks rekening meer met de bewoners van de wijk. I guess it depends on what they're building. Like, if they build new housing, that's great. Er is veel opgeknapt. Het is mooi om te zien dat er vernieuwing is. Maar behoud ook de ziel van zo'n plek. I know Rotterdam is a city that has some of the poorer neighborhoods of the Netherlands. Je ziet nu veel verhuisbewegingen. Dat zie je ook aan het grofvuil wat hier vaak op straat staat. Eén keer in de zoveel tijd worden de panden helemaal leeggehaald en dan wordt alles zo op straat gekwakt. Je kan zo'n huis ook verbouwen tot 3, 4, 5 appartementen, waarbij je er wel 10 of 12 mensen in legt en dat gebeurt. Er zijn een aantal panden hier in de wijk waarvoor dat geldt en dat levert een bepaalde sociale druk op. Ik zou het mooi vinden als er een structuur komt waarbij zowel sociale huurwoningen als koopwoningen blijven. Want anders, waar gaan al die mensen dan heen als het allemaal met koop wordt volgebouwd? Het moet niet zo zijn dat in het centrum alleen hoogopgeleide mensen wonen. Ik denk wel dat we proberen om eigenlijk de wat betere inkomens, hogere opleidingen binnen te krijgen in die wijk uiteindelijk wel zal gaan helpen.
Veel studenten die nemen dan kamers op Zuid. Waarom maak je Zuid dan niet wat veiliger? En dan moet je er natuurlijk niet alleen politie op zetten, want dan maak je het probleem alleen maar groter. Ja, ik voel me op zich wel veilig in mijn wijk. Maar kijk, als je s'avonds op straat en je eentje loopt, dan let je gewoon even op. Althans, dat doe ik wel. En ja, dan vermijd je ook wel lastige situaties. Moet je af en toe een blokje oplopen. En die tuinen worden niet meer bijgehouden, hekken die al omstaan, drugsgebruik. Ik zie dat steeds meer mensen zich soort van verantwoordelijk voelen voor hun eigen wijk. En ik organiseer ook voor de wijk ook dingen. Ja, ik voel die kracht die bewoners hebben om in plaats van te verhuizen, hun eigen wijk te veranderen. Als burger, zeg maar, heb ik geen invloed. Je mist inspraak. Je krijgt gewoon te horen, dit gaan we doen en dan moet je dat doen. Kijk, hoe je leeft, waar je leeft, is heel belangrijk voor je ontwikkeling. Als je veel overlast hebt waar je woont, dan is het natuurlijk niet goed. Ik bedoel, je hebt je rust nodig, je moet goed kunnen slapen, je moet genoeg tijd hebben. Ik denk dat heel veel mensen geen gelijke kansen hebben. Ik zie mijn kansen wel nog gewoon goed zitten. Iedereen heeft ook wel gelijke kansen, denk ik. In my mind, the average Rotterdam citizen, even though it's very diverse, I'm still going to think of someone that grew up in the Netherlands and therefore would speak Dutch. So I would say, in front of that, I have less opportunities. We zijn nog ver af van een gelijkwaardige samenleving, hoor. Ik denk niet dat ik dat ga meemaken. Ik vind niet dat de jongere generatie gelijke kansen in Rotterdam heeft. Als je geen kansen voor de jongeren als ze jong zijn creëert, wanneer ga je ze dan wel creëren? Ik deed bezorgingswerk, eten bezorgen. En ja, dan heb je wel echt het gevoel dat je met Rotterdammers bezig bent. Ik ben zo iemand die al gauw een praatje maakt met iemand die ik ken. I'm kind of disconnected from the people around me. I only really focus on the location I'm in. I don't really know anyone else that lives here. Ja, met mijn buren heb ik altijd wel gewoon goed contact, hoor. We hebben ook allemaal nette buren en ook hele relaxte buren. Dus met de meeste mensen maak je gewoon een praatje. Ik heb wel wat buren waar ik af en toe mee praat of waar ik een appje naartoe stuur. Zeg maar om te vragen hoe het met ze gaat. Maar voor de rest neem ik nergens aan deel. Ja, wij doen niet mee aan wijkdingen. Maar het is wel zo, ja, de naaste buren, daar praten we vaker mee. En mijn vrouw die heeft wat kennissen waar ze wel eens wat koffie mee drinkt. Ik heb goed contact met mijn buren. We lopen de deur niet plat, maar als er wat is, kunnen we langs. Ik kan ook aankloppen voor suiker en dan kan ik gewoon suiker krijgen. Maar het is ook niet zo dat ik voor elke scheet en puf met hun moet communiceren. Als ik ze tegenkom, dan groeten we elkaar dan wel en dan hebben we een gesprek. Dus dat is wel chill en wel gewoon een menselijk gevoel, zeg maar. Ik voel me niet per se verbonden met mensen, nee. Ik heb dus natuurlijk wel gewoon veel vrienden in Rotterdam en daar voel ik me wel verbonden mee. I guess it's just the people I know here. So there is my boyfriend, obviously, and his family. I definitely associate them with Rotterdam as well. Mijn buren zijn allemaal best wel verschillende culturen, allemaal leuk contact mee. Ja, heeft dat met Rotterdam te maken?
dat weet ik niet. Nou woon ik wel op Rotterdam-Zuid en daar kom ik helemaal niet vandaan. Maar ik woon hier wel prettig. Het is ook multicultureel en ik heb mooie contacten. Ik voel me meer Rotterdammer dan Nederlander. Ja, ik ken Rotterdam goed als stad en ik zie mezelf nog lang in Rotterdam. Het liefste ga ik gewoon met pensioen in Rotterdam. Ik blijf specifiek in Rotterdam, omdat ik een Rotterdammer ben. Ja, ik ga hier niet weg voorlopig, nee. Ik ben een geboren en getogen Rotterdammer, hè. Dus ja, ik voel me zeker Rotterdammer. Nou, ik ben min of meer toevallig in Rotterdam beland. Maar hier zijn mijn kinderen geboren en dat zijn Rotterdammers, dat kan je wel zeggen.